De ronde van Spanje, de Vuelta, zal in 2015 2 dagen terug Friesland gaan. Begin van de Santos edities krijgt dus in 2009 in Drenthe. De tweede etappe begint elke dag in Snits en zal de Alverstede-route volgen. De derde etappe begint in Dokkum en eindigt in Zwolle. Het zwemmersplak De Blikpalen in Grauw is gevaarlijk voor zwimmers. Het schijnt dat er scherpe stikken glas, blik of ijs er op de bodem liggen, waarom meerdere zwemmers de voeten al iepen helle hebben. De gemeente Blaasterhem vindt het nog te betiert om bodem met een waskoging te plaatsen, maar stelt wel een onderzoek in. Op de A32 tussen Wuddum en Reduzum is van de morgen een ongeluk bad waarbij 9 auto's belutsen wienen. De dik werd deels afsletten, er weer nog 1 rietstrook beschikbaar. 1 persoon rekken verwonnen door de kettingbotsing. De provincie waarschuwt voor blauwalg in het water van de Grutte Wielen bij Ljouwert. Het is de het 8e plak wat blauwalg voeren is in uw provincie. Op de website van de provincie staat een oersjoch van de 51 zwemplakken in Friesland die 2 keer in de maand gecontroleerd worden. Vannacht kwollt het aan, hij is zo'n 14 graden. Morgen zinnen en zo'n 21 graden. De westenwind is matig. Vreed droeg en zinnen en in het weekend een soort rein.